Je moet wel links blijven rijden. Ja, wat moet ik nou? Dan ga je dat straatje links. Ik weet niet of het mag. Nee. Kom eens kijken hoe het met jullie is. Okay. Frits Sissing is de mol. Dankjewel. Ja, goed terug. De kandidaten konden hun ogen nauwelijks geloven. Maar ze waren er echt. Karel en Angela in Japan. Tijdens de copieuze lunch werd er uitgebreid geproost op de mol, die maar met moeite een glimlach kon onderdrukken. Manuel miste wegens ziekte te veel opdrachten en moest helaas naar huis. Barbara ontsnapte aan het noodlot. Dankjewel. Zij mocht blijven. Nog 1 opdracht in Nagasaki. En dan trekt de karavaan naar het noorden voor een nachtelijk avontuur. Jongens, Nee, ik ben niet gek. Mag ik even jullie aandacht? Ja. Ik wil even met elkaar praten, als dat mag, als groep. Want mijn gevoel is dat wij meer bezig zijn met elkaar en elkaar verdacht maken en elkaar wijzen op anderen die mogelijke verdachte dingen doen. Dat we bezig zijn met het winnen van geld voor de pot. En de mol die hoeft in ons midden, denk ik, ook vrij weinig te doen om te mollen. Maar hoe kun je nou de mol vinden? Als wij opdrachten succesvol afronden, als we veel geld in die pot gaan krijgen, dan moet de mol aan de slag. Ik denk dat Frits zichzelf een beetje verliest in het spel. Door te zeggen dat we allemaal voor de pot moeten gaan, denk ik dat hij het echt meent. Hij wil graag de mol naar boven zien komen. En dat is natuurlijk heel erg mooi, Frits. Maar hierdoor geef je jezelf wel prijs. Jij wil gewoon de pot verhogen en die pot wil jij winnen. Hallo met Erik. Dag Pieter Jan. Drie teams, 1 van 2, 2 van 3. Schoolresultaten, de laagste cijfers in de groep van 3. Het is de klassieke nachtmerrie. Onvoorbereid examen. Jullie zijn weer terug op school. En in 10 verschillende lokalen daar vind je 10 verschillende opgaven. Zodra je in het lokaal bent, loopt de tijd. Je hebt dan 5 minuten om aan mij een antwoord door te geven. En ik bepaal of dat antwoord goed is. Als het fout is, moet 1 van de kandidaten in het lokaal blijven. En de ander mag door. Totale speeltijd 20 minuten. En de tijd gaat nu in. Nee. Er staat een... doen? Er staat een cd. Ja, doen. Aan. Play. Oh, Oh, dit is Japans. nou is het goed. Nee, toch? Daar staat de vraag op het bord. Wat? 16e? 1653ste en 103e letter van dit dicté. We zijn allebei goed in Nederlands. Hij is natuurlijk schrijver. Nou ja,
Ik ben redelijk goed in taal. Ik dacht, nou, dat is mijn beste vak. Top, die hebben we meteen binnen. Maar de T, dat was heel moeilijk. Een conscientieuze mol plant de karakteristieke malicieuze sabotageacties doorgaans minutieus. Conscientieus, karakteristieke, minutieuze... Een conscientieuze mol plant de karakteristieke malicieuze... 5 kastelen. Desert Highway. De zee ter hoogte van Shanghai. Laten we daarmee beginnen. Amerika. Het Dark Desert Highway. 5. Ja, Shanghai. Kastelen, Oud-Orient. Is dat Marokko? Nochtans wordt het mollige werk in deze hectische dagen Nochtans wordt... Ja. Leuk worden we niet in het rijtje. Duits is dit. Bij, niet en gegen, nacht. Bij, niet en gegen, nacht. Bij is bij. Ja, niet is met. Met en gegen is tegenover. Nacht is na. Naast, side. Side. Is dat niet... Ik denk side. Gegen tegenover. Bij, niet en gegen. Zullen we maar gewoon... Nee, wacht nog even. We hebben nog eventjes. Lemmert en Oké, 16e. Ja, maar hebben we het allemaal goed geschreven? Kijk mee met jou mee. Okay. Is er een zee in Marokko? Ja, die grenst daar aan de zee. Dit is een kasteel. Nee, je hebt de 5 koningssteden, jongens. Het zijn 5 steden. Het is Marokko. De 5 koningssteden, klaar. Het is Marokko. Pieter Jan, hier Erik. Het antwoord op onze vraag is Marokko. En dan de hoofdstad daarvan? Rabat. Rabat. Hier, Pieter Jan. Dat antwoord is fout. Dat betekende dus dat iemand in het lokaal moest blijven zitten. En aangezien ik toch voor spek en bonen meedeed. Sanne die geeft dat zelf ook al aan. Ja, ik weet niet zoveel. Laat mij maar hier. En dat hebben we gedaan. Kom, we gaan weg. Dat heeft geen zin. Hup, hop, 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 hop. Ga door. Volgens mij is site niet het rijtje. Het is zo'n bekend rijtje. Niet bij... Ja, ik zeg ook side. Ja? Ja. Oké. Frits voor Pieter Jan. Het antwoord is site. Ik moet je teleurstellen. Het antwoord wat je gaf is fout. Ik ga wel door. Zal ik doorgaan? Ja, ga maar. Ga jij niet met doorgaan? Ja. 900, 1, 2, 3 en E. Oké, Nochtans dus niet met CH. Met CH. Nochtans met CH. Ja? Ja, dus er komt er eentje Eentje bij. Toen kwam in een lokaal terecht waar een natuurkundige vraag stond. Hoe hoog staat het H2O? Er moest 4 liter water in een emmer en dan zou die ergens bij een meetstreepje uitkomen. En welke naam stond er dan bij dat streepje? Maar in die emmer zat heel veel water, veel meer dan 4 liter. En ik had alleen nog een andere emmer waarop een maat stond van hoe 3 liter zou zijn. Dus dat moest je overgieten heen en weer. Arjen voor Pieter Jan. Dit is Pieter Jan. Wij hebben als 16e, 53ste en 103e letter een M, een E en een H. Maria, Eduard. Een M, een E en een H. Maria, Eduard, Hendrik. Pieter Jan voor Arjen. Dat is fout. Kut. Kut, wie gaat er door? Ja, wil jij door of ik? Wat? U weet het, zeg jij het maar. Jij mag het zeggen. Ik ga door. Van wie zie je geen schilderijen? Dit weet ik niet. Jan Steen, Vincent van Gogh, Het zijn de aardappel-eten. Rembrandt van Rijn. Het was een moeilijke opgave, maar ik moest hem wel binnen 5 minuten oplossen. Want anders zat ik opgesloten in het lokaal. Frits voor Pieter Jan. Het antwoord is de mol. Hier Pieter Jan voor Frits. Dat antwoord is fout. Oké, klaar. Aardappel-eten. Vincent van Gogh, Ik weet dat niet. Rembrandt van Rijn, nou die zijn makkelijk.
nou komt hij. Huishouden van Jan Steen. Huishouden van Jan Steen. En dit is dan... Frans Hals. Ja, dat is niet van Johannes Vermeer. Dit is van Frans Hals? Ja. Pieter Jan, hier Erik. Van wie zie je geen schilderij? Het antwoord is Johannes Vermeer. Pieter Jan hier, dat is goed. Wat deden de samurais niet? Schoonschrijven, bloemschikken, papiervouwkunst. Er lagen ook boeken bij, maar ja, dat was alleen maar Japans en wat plaatjes. En ik had ook niet veel tijd, dus ik had zoiets van, ik wil door, want ik wil misschien nog een derde pakken. Dus schoonschrijven doen ze volgens mij wel. Dan blijft er over bloemschikken en papiervouwen. Ik heb eigenlijk gewoon gegokt. Zeg het maar, Kim. Mijn antwoord is... papiervouwkunst. Hier, Pieter Jan. Kim, dat is goed. Oké. Spilled milk, crying. No crying over spilled milk. It's spoiled of zo. No. Toen moesten we in Engelse zin formuleren. It's no use crying over spilled milk. Maar wat staan die vraagtekenen op? Welk woord komt hier? Ja. Toen hadden we al vrij snel door dat het op 3 manieren speelt geschreven was. Toen we bezig waren, dacht ik van... hé, Barbara heeft gestudeerd in Amerika. Die moet gewoon het antwoord op deze vraag weten. Het speelt toch met een D? En ik dacht, ik ga haar testen. Nee, speelt is toch hier met dubbel L, S-P-I-L-L-E-D. Ja, dan is die het natuurlijk. Ik gaf een fout antwoord. En ik ging kijken hoe zij erop reageerde. En eigenlijk was ze heel snel en ging met me mee. Pieter Jan, hier Erik. Antwoord, it's no use crying over spilled milk. Spilled is gespeld S-P-I-L-L-E-D. Over. Hier, Pieter Jan. Dat antwoord is fout. Eigenlijk wilde ik doen wat we hadden afgesproken. Namelijk met het geld wat we hadden, €250, naar beneden. Want dat was de afspraak. Gaan we naar beneden anders? Denk naar boven. Iedereen geld zou winnen en er zou nog maar 1 iemand over zijn. Zou naar beneden gegaan, zodat we in ieder geval het geld in de pot zouden hebben. Maar we hebben pas 1 ding goed. Ja, €250. Nee, ik ga door. Ik stond eigenlijk wel op het punt om misschien naar beneden te gaan. Dat heb ik me toch een beetje laten verleiden. Een beetje greedy. Ik denk, ik ga toch nog meer geld halen. Van Pythagoras. Is dit, het is... Nog 3 minuten. Oh. Daar kwam grootvader naar buiten. Hij was kwaad op Peter, omdat hij de vij was ingegaan. Is... B... keer A kwadraat. Fuck dan eens. Kijk, ik mocht niet zomaar het lokaal uitlopen, want ik was begonnen aan de opdracht en ik moest hem dus ook afmaken. 100. Ik hoorde wel woem woem en dan dacht ik poing poing. En toen, ja, woem woem boing boing, dacht ik drum. Pieter Jan, grootvader staat voor drum. Dat is fout geantwoord. Nou, en toen had ik niks. Dat was een beetje dom. Nee, ook van 90 graden. Oh. De tijd is nu om. Kut. Shit. Nou, ik ben er gewoon niet uitgekomen. En daar baalde ik onwijs van. Want later dacht ik, het is natuurlijk C-kwadraat is A kwadraat plus B kwadraat. Dat is gewoon een hele stomme fout.
Achteraf gezien had ik gewoon naar beneden moeten gaan. En dat had Kim ook moeten doen. En hadden we tenminste €500 erbij gehad. Het spel was gespeeld, 20 minuten waren over. En uiteindelijk stond er niemand buiten. Ik geloof dat ik niet zo veel te veel heb gezegd toen ik zei dat onvoorbereid examen doen wel een nachtmerrie is. Jullie hadden slechts 2 goede antwoorden. Kim, papiervouwkunst en Erik Vermeer. Dat klopte. Voor de rest klopte er niets van. Sterker nog, jullie zijn ook over de tijd heen gegaan. Binnen 20 minuten stond hier niemand. Niets verdiend. Ja, het is begint een beetje traditie te worden bij ons groepje. Lekker weinig verdienen. Oh, wauw. Wauw, wat gaaf. Je hebt vast bedden in de Kijk kast. nou heel even hier. Oh, dit is het, jongens. Zo'n maatje nog bij de ei, of niet? Nee, ik doe ook niet bakken. Waarom? Ik doe koud rond. Snijdt je allemaal een tomaatje? Nee. Topcoach. Ik deel heel veel informatie met Frits. En Frits deelt heel veel informatie met mij. Frits denkt dat ik alles deel. Maar dat doe ik natuurlijk niet. Dat zet je hoor. Want uiteindelijk kent dit spel maar 1 winnaar. Ja, en die winnaar, dat wil ik natuurlijk zijn. Maar ja, misschien speelt hij het spel gewoon slimmer dan ik denk. Hiernaast zijn zo eieren aan het bakken. Ik doe wel lang op elkaar, hoor. Als Erik de mol is, dan heb ik het vertrouwen in deze mensheid verloren. Ik blijf voorlopig nog wel doorgaan met informatie delen. Als ik daar nu mee zou stoppen, dan zou hij doorhebben dat ik hem niet zou vertrouwen. Als hij de mol is, wat maakt het uit dat ik hem dan vertel wie ik verdenk? Want ik bedoel, hij vliegt er toch nooit uit. Dus hij heeft niks aan mijn informatie. We moesten 2 teams vormen. Eentje van 3 mensen en de andere van 4 mensen. En de opdracht kwam neer op vindingrijkheid, spierkracht en doorzettingsvermogen. Ik zat uiteindelijk samen met Erik en Arjen in het team. En Barbara met Sanne, Kim en Frits. Nou, volgens mij hebben we het wel goed verdeeld. Ja, zij zijn denk ik iets sterker dan wij. Sterk Dan fysiek. hebben. En hint, ja. Maar ze zijn weer met minder mensen. Jullie gaan zo meteen op weg met zandzakken. Hoe meer zand je meeneemt, hoe hoger het bedrag dat je uiteindelijk verdient. Jullie volgen een bepaalde route. En het andere team doet dat ook. Alleen in tegengestelde richting. 2 dingen zijn van belang voor de hoogte van het bedrag dat je uiteindelijk verdient. De hoeveelheid zand die je meeneemt. En de plek waar de 2 teams elkaar ontmoeten. Je hebt 1,5 uur de tijd. Plek waar de teams elkaar ontmoeten. Nee. Pijlers die je op je nek kan doen. Ik denk dat je het zo moet dragen en dat je dan kan wisselen qua arm als onder elkaar. En dan kan je hem ook nog altijd op je schouder doen als je dat fijner zijn met vindt. z'n 4. Ja. Ja, dat kunnen ze allemaal meenemen. Ja,
Wat ben jij nu aan het doen, Erik? Je moet even zorgen dat het goed in het midden zit. Ik ben nooit bij de padvinders geweest. Ik wel. Ja? Relaxed? Is die zwaar? Ja. Oké. Dan vergeten we dit, ja? En we zullen wel alles moeten gebruiken. Ja? Maar kijk, dit wat ik nu doe, kunnen jullie toch ook aan de andere kant even doen? Zullen we even proberen, Arjen? Oké, klaar? Holy moly! Dit is echt geen grap, jongens. Dat is al heel zwaar, hè? Ja, dit gaat never nooit lukken. Ja, we kunnen onderweg zakjes lopen. Als het niet meer gaat, dan... Ik ben blij dat we bij jou zitten, Sanne. Oh ja, natuurlijk. Ik heb opeens, hoe lang zijn we onderweg? Ik heb zo'n ander beeld van jou. En nu, Sanne? Maar wat zit jij met dat grote touw? Nee, ik zou dat grote touw niet doen. En waarom niet? We moeten dat grote touw ook gebruiken, want we hebben niet genoeg aan het kleine touw. Precies. Nou, daar gaan we. Gaat het goed? Nee, dit hou ik echt geen 5 minuten vol. Nou moeten we eventjes nadenken over de plek. Zijn die nou de plek waar we elkaar tegenkomen? Oh, jongens. Ik ga wel gewoon doorlopen met mijn zakjes. Ja, nu kunnen we niet. Wat doen we nu? Die dubbele stok verbinden, dat kan makkelijk. Heb je nog dat achtertouw over? Net als dat je een been spalkt. Ja, deze moeten we spalken. Hebben we nog touw? Een stukje touw over? Wat een ramp, dit. We hebben de helft er nu op liggen. 100 kilo. Nou, het gaat best goed, toch? 100 kilo, zijn we daar niet tevreden mee? Maar eens een beetje zien wat voor kerel je bent. Je bent een man, hè? Jezus, Voor houtjesneden. Goed, ik spreek jullie halverwege. Nou, misschien hebben we wel meteen gewoon... Dit is niet te tillen, jongens. Je krijgt het niet eens omhoog. Echt wel. Ja? Wat wilde je nou? Wat wilde je? Nou, weet je wat? Ik pak hem hier gewoon. Ja. Doe maar. Jezus. Oké. We hebben nog een uur, jongens. Dat houden we niet vol. Nou, laten we proberen zo ver mogelijk. Ja, dit gaat. Dit gaat. Okay. Eentje erbij, jongens. Eentje erbij. Lopen. Kom op. Ik kan niet eens lopen. Ja, we gaan te snel. We gaan te snel. Want hoe moeten wij lopen? Ja, je moet 1 hand pakken, anders kan je niet lopen. Ja, dit is 1 hand. Doe even normaal. Auw, auw. Doe nou niet 1 hand. Oké. Heb jij de zijkant? Ja. Oké. Dit gaat goed. Zo. Wacht, ik glip. Want als we onderweg dingen eruit gaan gooien, heeft het geen enkele zin. Gaat er nog wat waar we mee bij het eindpunt komen. Dus we kunnen eigenlijk misschien nu wel... Gewoon 12 meenemen. 12 meenemen. Want dan houden we het vol en lopen. Het heeft waarschijnlijk ook nog te maken met hoe ver we dat andere team... Dat denk ik ook, ja. toch moet lopen. Ja, oké. Dan willen we er maar 12. Dat zijn er al heel veel. Ik heb deze 2 stokken nog. Laten we die gewoon namaken. Oké, jongens, we gaan het nu doen. Geen gelul. Kom op. 1, 2, zo. Ja, dit is prima. Oké. Wel blijven dragen. Ja? Ja, dat is niet afglijden. Kunnen we er dan niet nog meer aan hangen? Ja, dan ben je uit balans. Ja, bij mij kunnen we er echt wel meer aan hangen, maar ja. Laten we maar gaan lopen voor de tijd. Ja, dat is niet glijden. We kunnen niet nog in ons handen. Nee, laten we maar. Zo prutsers, hè? Oké, let's go. Nou, we kunnen in ieder geval stevig. We kunnen niet vastlopen. En degene die nu iets laat vallen, die is definitief een mol. Wij bepalen het tempo, jongens. Wacht, ik wil ruilen met Frits. Oké, 1, 2. Ik denk dat we nog steeds te zwaar zijn. We kunnen ook nu gewoon beslissen, neem nog een paar eraf. Dan kunnen we lopen. Want we zijn 10 meter opgeschoten. Ja, ik zeg ja. 2 zakken eraf. Ja. 1 en 2. Ga ik wel even bij lopen. Zet de sprint erin. Je Laura Croft broekje. 2,5 kilometer, 25. 2000. 250 kilometer. Jen! Hey! Kom jongens. Moeten we eerst even kijken wat er op het volgende bordje staat. Misschien wordt het wel minder. Het geld. En we mogen niet meer terug. Oké, maar wat denk je dan? 250.000 yen als wij elkaar hier waren tegengekomen met de zakken. Als er nog zo'n bordje is, zal het meer zijn of minder. Maar we mogen niet meer terug, dus dan...
even bijten en dan gaan we. Go! Nog geen bordje in zicht. Mijn schouders doen wel pijn. Jullie ook? Ja, nou, ik heb gelukkig die verbandjes eronder gelegd. Hier staat weer een bordje. 500.000. Kijk, als wij nou, volgens mij hoor. Als we hier wachten en die andere tegenkomen... Dan hebben we 500.000. Als we die andere halverwege tegenkomen... en niet bij zo'n pijltje, hebben we misschien niks. Ja, maar ja, misschien denken zij wel precies hetzelfde. Dan staan ze ergens te wachten en dan staan we eeuwig op elkaar te wachten. Ja. Zo. Maar het is dus meer geworden. En op een gegeven moment komt er een punt waarop het minder wordt. Ja. Niet te snel. Zij zijn met z'n drieën. Ze kunnen nooit met z'n drieën dit tillen. Heb je al een bordje, jongens? Kijk. Ik heb nergens nog een bordje gezien. Hé, hier. 156.250. Dus dat gaat weer naar beneden. Ja, maar ja, misschien gaat het straks weer omhoog. Ja, laten we snel doorlopen. We hebben nog geen bordje tegengekomen. We hebben nog helemaal geen geld. Ja, we hebben heel veel zakken weggegooid. Ja, maar hoeveel zakken hebben we nog? Ja, maar zij hebben ook, weet je weet niet, als we meerdere bedragen hebben... Ik zou het nog wel uitgooien. 2 zakken eruit. Je weet wat ik zei, hè? Ja, maar ik mag hem weer aanhangen. Wat? Ja. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. En hoeveel waren er? 5. 5 keer 10 is 5, 5 keer 90 kilo zit er nog op. Ja, dan krijgen we nu nog maar 40% van het bedrag waar we uitkomen. Dus we moeten door. Ja. Maar? Nee, niet. Oh. Jezus, Erik. Laat me liggen, lopen. Ja? Ja, wat is dat voor triest gedoe? Ja, hij glijdt eraf. Kom maar. Kan toch niet? Nee, ja, dat kan wel. Laat Erik maar. Kom, laten we maar gewoon gaan lopen. Idioot. We hebben in ieder geval wat. Oh, nee! 2. Het is allemaal in 1 stok. Wie heeft die dingen vastgemaakt? Ikzelf waarschijnlijk. Schiet op. Ja, zou ik er ook met 3 meenemen dan? Ja, doe maar. Gewoon lopen. Zo ontzettend benieuwd hoeveel zakjes zij mee hebben. Ik denk dat Sanne er 0 heeft. 150.000 yen. Nee, 150.000. Nee, ja, 150.000. 1000 is 8 euro. Dus 125.000 is dus 1000 euro. Ja, nou ja, ik neem aan dat het meeste niet bij het eerste staat. Nou, weet je niet. Nee, maar 1000 euro is te weinig. We gaan door. We gaan door. Ik begin nu over mijn benen te struikelen. Hé, 907, nee, 93.000. Dat is helemaal niks. Nee, lopen. 93.000. 500.000 is de hoogste nog die ik gezien heb. Hier is weer een bordje volgens mij. Oké, we stoppen even bij het bordje. Wauw. 375. Stoppen! Dus dat is 3000. Nou, kijk, we kunnen in ieder geval doorlopen. Nee, want je kan niet terug. 3000, jongens. Ja, ik denk dat ze door moeten lopen. En dan? Ja, als zij ook zeggen we stoppen, dan komen we elkaar nooit tegen. Dat is een beetje het ding. Kijk, daar komt iets aan. Ja, maar goed, als zij... 3000... Daar zijn ze. Hey! Hey! Ja, wij hebben wat. Stop. Stop. 375.000 yen. Ja? 500.000 was de meeste. 500 is de beste. Nou, dan... Maar wat hebben jullie weinig zakjes bij je? Ja, we koppen dat ding is geknapt. Ding is geknapt. We hadden alle zakken erop leggen. Jezus, wat stom. Wij hebben 90 kilo bij ons. Stok die een van die grote die knapte, dus er kon er echt niks meer behalve Nee, we dit. Wie heeft het bedacht? Op dat Sanne was geweldig. Heb jij dat bedacht? Die heeft de kant van zichzelf laten zien. Waarvoor heeft ze dat niet eerder laten zien? Met het maken van dit ding. Nee, dat is Pieter Jan. Laurel Hardy was er niks bij, hè? Dus jullie hebben 10 zakken meegenomen. Het team van 3 waren jullie. Ja. En de anderen, hoeveel hebben jullie meegenomen? 18. 28 zakken in totaal. Als jullie alle zakken mee hadden genomen en je was bij het juiste bord gestopt, had het voor de pot een bedrag van 4.000 euro kunnen opleveren. Wat was het juiste bordje? 500.000. 500.000. Zijn er voorbij gelopen. Oké, dat is dus 28 zakken in totaal. Je staat bij het bordje 375.000 yen. We rekenen het even snel uit voor jullie, voor het gemak. Je komt op 1200 euro.
zich toch wel mooi mee. Voor jullie doen helemaal niet zo gek. Nou jongens, Dan komt het hoor. ik heb echt het gevoel dat ik iets nuttigs heb gedaan vandaag. Wat dan? Zand verplaatst. En geld verdiend. Daar word je weer nog een stukje beter van. En heeft de mol zich vandaag laten zien, Frits, denk jij? Ik vind het lastig. Vind jij dat lastig? Nou, ik heb de mol wel een werk gezien, kan ik je vertellen. Hey jongens, als er een insect op mij loopt vannacht, hè, dan kan ik best wel raar gaan doen. Dit is een soort parachute. Kijk, ik trek hem uit en dan klapt hij helemaal zo. Wacht even, dus trek ik hier aan het touwtje. Ja, ik wil gaan slapen. Dus ja, ik heb nog nooit gekampeerd in mijn leven. Dus het wordt echt een hele belevenis voor mij. Ja, ik lig precies op een steen hier. Precies een steen. Die zit nou zijn tent of op een steen. Ja, jezus. Ja, ik ga iets meer naar jou, want ik zit dat lijkt me toch niet. Het loopt schuin zo, hè? Ja. Jongens, ik lig goed. Links is mijn plek. Prima. Daar. Ik lig met mijn hoofd ergens tegenaan. Ik lig ook heerlijk. In dit uitgestrekte bos zitten de kandidaten straks vastgeketend aan deze ketting. Die is precies zo lang dat niet meer dan 1 kandidaat tegelijk bij dit tafeltje kan komen. En hier heeft de kandidaat de keuze. Of hij pakt de sleutel en bevrijdt zichzelf daarmee en zorgt daarmee voor geld in de pot. Of hij pakt de vrijstelling, die gegarandeerd toegang geeft tot de volgende aflevering. De keuze is aan de kandidaat. Maar pakt die de vrijstelling, dan wordt het voor alle andere kandidaten die nog vastzitten een lange en koude nacht. Jongens, dit kan een hele leuke avond worden. Is te zien, ja. Ik heb de barbecue aangedaan. We hebben sake, we hebben wijn, we hebben allemaal lekker eten. Maar jullie moeten eerst nog even een opdracht doen. We moeten die kant op. We hadden best wel honger en toen we Pieter Jan zagen staan voor die tafel met mogelijkheden tot de barbecue, hadden we wel zoiets van, oh wat lekker, maar ja, we moeten vast nog wel een opdracht doen. En inderdaad, dat was ook zo. En wat voor opdracht. We zaten met z'n 7 vast aan een ketting. En die ketting was net zo lang genoeg dat 1 persoon bij de sleutel kon komen. De anderen moesten het je gunnen. Dus die moesten zoveel mogelijk bij de boom blijven staan. Dan kon er 1 iemand naar voren lopen. Om het kwartier ging het kooitje omhoog. Dus je had ongeveer een kwartier de tijd om te zorgen dat die persoon daar was. Dan kon je beslissen of je de sleutel pakte of de vrijstelling. Als de vrijstelling gepakt werd, dan lag het spel stil. En dan bleven degenen die nog vast zaten, inclusief degene met de vrijstelling, vast en achter in het bos. Als we allemaal onszelf losmaakten en allemaal teruggingen naar Pieter Jan om te drinken en te eten, dan hadden we 3200 euro in de pot. Voor mij was duidelijk, ik ga niet een hele nacht in mijn eentje in het bos zitten en de rest van het spel alleen maar vijanden om me heen hebben. Omdat je zo'n sukkel bent om jezelf niet los te maken. Wie wil er een vrijstelling? Ja, iedereen wil toch een vrijstelling? Maar wie wil er per se een vrijstelling met het gevolg dat hij in het bos vastzit? Als er namelijk maar 1 iemand is, moet hij als laatst. Dan kan hij de anderen niet fucken. Laten we even allemaal om de beurt zeggen of we dat wel of niet willen. Oké, Sanne. Ik wil dat niet. Oké, Hint. Ik wil dat ook niet. Ik ben voor dat we voor 3200 gaan. En dat de mol alleen kan fucken door die vrijstelling te pakken. Dan weten we wie het is. Kim, jij? Wat ja? Ja, ik ga voor het geld, voor de sleutel. Ik ook. Barbecue, sleutel, geld. Ik ook. Maar jongens, kunnen we elkaar vertrouwen? Ja, nee, het is wie is de mol. We kunnen niemand We hebben het vertrouwen. allemaal beantwoord. Laten we gewoon beginnen. Ik vind dat Sanne eerst mag omdat ze zo'n mooi brancard heeft gemaakt. Vind ik ook. Oké, Sanne, ga er alvast maar heen. Jij moet Jongens, Lopen, Arjen. allemaal die kant op. Richting Kim. Laten we snel doen, want anders missen we de eerste keer dat hij wordt gehezen. Maar ik snap niet zo goed waarom we rondjes lopen. Barbara, jij moet ook aan die ketting trekken. Oké. Volgens mij, Ja, ik ben er. Ben je er of niet? Ja, ik heb genoeg ruimte nu. Dan kan ik er makkelijk bij. als je de vrijstelling pakt, val je weer in de rivier. Maar het is nu duidelijk dat Barbara als laatste gaat. We hebben dat al besloten. Ja, maar dan krijgt ze weer een vrijstelling. We hebben er al teruggekocht. Laat Barbara maar als tweede gaan. Nou, oké. Nee, Frits. Waarom niet? Doei jongens. Bedankt, hè? Frits, ga jij maar. Nee, Frits, even, je wil het wel zien van Barbara. Je wil... Ja. Oké, Arjen, ga jij maar. Maar ga Barbara nu maar. We hebben al een Nee, keer... laat Arjen nou gewoon gaan. Als niemand gaat, ga ik.
Ja, we moeten wachten, stop, rustig. Ik moet helemaal achter een boom langs. Je bent de eerste. Nou, goed, kan ik je wat inschenken? Iets lekkers. Zin in, zeg het maar. Er is bier, er is sake, wijn, rood, wit. Doe maar rood. Rood, oké. Wie gaat hierna? Ik. En waarom gaat Barbara niet? Ik wil best gaan, Frits. Ja. Waarom wil jij zo graag dat Barbara gaat? Nou ja, voor hetzelfde geld krijgt ze weer een vrijstelling. We hebben er al teruggekocht. Maar dan kan ze toch als laatste? Dan mag ze die toch pakken? Mag van mij hoor. Nee, maar ik wil voor het geld, dan krijgen we maar €1600. Ja, dat is waar. In plaats van 3200. Ik denk dat niemand zin heeft om een hele nacht in het bos door te brengen. Oh ja. Maar ja, er is wel een vrijstelling in het spel. Ja, maar ja. Maar degene die vrijstelling pakt is dus de mol, jongens. Want die wil geen geld in dat ding hebben. Frits, als jij de mol bent, zoals je vandaag hebt gedragen, dan ga jij ook niet als laatste. Dan wil ik wil van Frits dan ook wel zien. Ja, ga Frits maar voor jou, Kim. Ja, Frits gaat dan naar Erik. Ja, heel goed. Nee, waarom? Jawel, daarom. Ik wil Kim graag zien dat ze die sleutel pakt. Ja, ik wil best als laatste, hoor. Ja. Oké. Oké. Is het een moeilijk slot? Nee. Hint of ik gaan als laatste. Nee, Frits, jij gaat niet als laatste. En jij ook niet, Kim? Hint of Kim? Je hebt natuurlijk ontzettende trek, of niet? Ja, we hebben lang niks gegeten, ja. Ja. Maar Ja, ze willen heel graag later, om dan andere mensen te kunnen zien of die wel een sleutel pakken. Ja, ik ben er rustig, maar... Rustig, jongens, ik heb het onder controle. Of iemand doet het niet of wel en dan weet je dat. Ik weet het niet zo goed wat je eraan kan zien. Dus ik dacht, laat mij maar op tijd gaan. Dat zullen jullie zo direct wel zien. Goed zo. Oké, nu Erik. Ja. Ja, doe maar een beetje, Erik. Ja. Ja. Ja, ik ben er. Dank jullie wel. Oké. Wie gaat volgende? Jij. Ik? Ja? Waarom? Nou, omdat Hint en ik als laatste zouden. Erik? Hebben we net afgesproken. Dat hebben we net afgesproken. Ja, vind ik goed. Doe niet zo hyper. Nee, ik ben niet hyper, ik wil het gewoon even overleggen. Als je als laatste was geweest, had je wel de vrijstelling gepakt. Ja, had ik wel over nagedacht, ja. Maar nu ben je toch solidair met je collega's. Ja, het scheelt ook geld in de pot, hè, als ik die laatst had gepakt. Dat is ook wel goed geweest. Hey jongens, bedankt. Oké, Kim. Oké. Dus jij gaat trekken? Ik ga trekken. Frits wilde per se zien wat Kim deed. Nee, maar als je weet wat Kim doet, en dan heb je dat gezien. Dan weten wij allemaal dat... Ja. Wat wil je eraan zien? Of hoe iemand een ding pakt of zo? Ja, ik weet het ook niet. De eerste die koos voor de sleutel, die verdiende €50 voor de pot. Plus ieder kandidaat daarna die zou dat bedrag kunnen verdubbelen. Dus dan 50, 100, 200, 400 tot 3200. Dus de laatste in de rij kon er het meest verdienen. wie gaat er nu als laatste? Want die moet ook sterk zijn. Ik denk Die dat moet Hint als die laatste kettingen gaat. trekken. Ga jij of ga ik? Nee, jij gaat. Ja? Ja. Weet je het zeker? Ja. Zullen we ze niet even lekker in verwarring brengen? Zwaar, hè? Ja, het wordt zwaar. Ik heb echt... Ja, aan die ketting trekken. Ja, want dan moet je met z'n drieën doen. Helemaal als je met z'n Hoe drieën... gaat Hint dat dan doen als laatste? Ja, dan moet ze dus het hele rondje in er eentje trekken. Dat is veel. Even wachten. Hey Hint. Waar zou je zin in hebben? Ik heb zin in sake, want Sake. ik weet dat ze hier de beste sake hebben. Maar hij zei tegen jou, mag ik als laatste? Ja. Nee, heeft hij niet gezegd. Jij zei tegen jij hem als laatste, toen zei hij, dat is goed. Nee, we hebben gewoon overlegd van wie wilde nu eerst. Zullen we ze niet even lekker in verwarring brengen? Ja, dat kan ook. Ga jij eerst. Ja, is goed. Er speelde door mijn hoofd, ik ga nu iets doen wat ik nog nooit heb gedaan. En wat men waarschijnlijk ook niet van mij verwacht. Maar ik ga nou gewoon eens voor mezelf. Aan de ene kant natuurlijk is het prettig, want je hebt een vrijstelling, dus je weet dat je een aflevering verder bent. Aan de andere kant weet je dat ze daar bij die barbecue, ondanks de drank, waarschijnlijk heel erg boos op me zijn. Ja, leuk is anders, maar we moeten er even door deze zure appel heen bijten. En dan zitten we in aflevering 5. Ik zie dat jullie het naar je zin hebben.
Dat is mooi. Maar wat misschien ietsje minder leuk is dat Frits niet meer komt vanavond. Heeft hij hem gepakt? Frits heeft de vrijstelling gepakt. Het wordt voor hem een lange, koude nacht. En jullie zijn in elk geval hier lekker aan het barbecuen, maar dat is wel een barbecue van €1600 opeens. Het had 3200 kunnen zijn. Het is 1600 geworden. Het is jouw vriend, hè, Erik? Hoe Nou, Erik, is het toch Ja, steeds... maar ik had nooit verwacht dat... Ik dacht dat hij echt te vertrouwen was. Je had dat kunnen denken, Frits Sissing. Ja. Die dan voor zichzelf kiest. Ik vind het echt gewoon lullig, omdat we het gewoon hadden afgesproken. Jongens, zullen we de bagage van Frits uit zijn bus pakken? We moeten even een zak of een tas hebben waar ze al zijn kleding in kunnen. En hij is heel netjes op zijn kleding. Ja. Eerst rugzak. Eerst je padding. Ik had een conceptidee, jongens. Dat toen wij terugkwamen, moesten wij bagage inleveren voor de volgende reis. Oh ja, dat is... En omdat Frits er niet was, hebben we al zijn bagage ingeleverd. Oké, dit is een onderbroek. Die mag je hebben. Die is ook nog heel lelijk ook. 1 polo en 1 broek. Klaar. Zo. En dan stellen we morgen voor de keus. Wil je al je spullen of wil je vrijstelling? En als je je spullen wil, dan geef je vrijstelling aan iemand anders. Nee, ik vind het wel goed dat jullie dat doen. Jullie? Nee. Jullie? Ja, jullie. Ja, ik sta erbij en ik kijk ernaar, hè. Hij heeft gewoon de beschikking over zijn spullen als hij zijn vrijstelling opgeeft. Ja. We stellen hem voor dat dilemma morgen. We gaan met tanden poetsen. Wel rusten! Kom, we gaan slapen. Frits Sissing zit aan een ketting. Het is wel goed. Oh, Fritsje. Het is tijd om wakker te worden. Goedemorgen. Frits is terug. Geen vrienden gemaakt, hoor. Helemaal niet met mij, ja. En ik ben ook niet blij, want we hadden een afspraak gemaakt. ergens Welk spel doen we mee? Ja. Die heeft hier een speech gehouden. Ja. Ja, precies. Nee, jongens, kijk, als kandidaat in dit spel moet je zorgen dat je de finale haalt. Ja. En de vrijstelling is goud waard. Ja. Maar ik heb het volgende spel wel gemist, begrijp ik. Het bagagespel. Het bagagespel. Dat heb jij gemist, ja. Ja, maar dat is niet erg. Of vonden wij wel Niet erg. Wij zijn nu bijna niks. Waar is mijn bagage? Dat weten wij, maar dat weten wij niet. Hij kan het wel terugkrijgen als hij zijn vrijstelling opgeeft. Of het is tot de finale zonder spullen. Oké. Ik wil ook wel mijn spullen terugruilen voor spullen van jullie. Ja, een van jullie is zijn spullen kwijt. Want als je zo'n spel speelt, moet je wel de bus op slot doen natuurlijk. Frits had mijn koffer gepakt. Ik was er niet blij mee, want die koffer heeft hij ergens in het bos gemikt. Waar het nat en vochtig is. En het is natuurlijk nu onwijs nat, dus allemaal kleren. Voordat we natuurlijk gelijk zijn spullen terug gingen geven, gingen we even zoeken. Hey, die hebben ons wel €1600 gekost, hoor, meneer Sissing. Luister, we hebben gisteren €2000 voor Barbara betaald. Ik ben nog een koopje. dat hebben we zelf besloten. Ik ben een koopje. Gevonden! En Arjen die vond hem echt dan binnen 2 minuten.
Dus toen had hij geen onderhandelingsding meer. Ook sneu dat je dan heel stoer iets terug wil doen. En dat je dan gewoon zo verstopt dat mensen het binnen 3 seconden al hebben gevonden. Oké, we gaan. Het probleem wat blijft is de vrijstelling van Frits en zijn kleding. Ruilt u die in voor zijn kleding? Of pakt hij de vrijstelling en reist hij de hele week zonder kleren? De test. 20 vragen over de mol. En wie de meeste vragen fout beantwoordt, moet onmiddellijk naar huis. Frits hoeft de test niet te maken, want hij heeft een vrijstelling. En gaat sowieso door naar de volgende aflevering. Ja. Oké. Erik heeft de boel lekker lopen vertragen. Oh, kut. Als je dan dacht dat we weer konden, stond hij op en dan pleurde er weer een zak naar beneden. Het was niet één grote molactie, maar het was gewoon een algehele gerommel. Nochtans. Papiervouwkunst. Keer A². Die zandzakken die kon ik makkelijk tillen. Maar Frits vond het allemaal heel erg zwaar. Ik vond het wel verdacht. Ja, maar voor is vrij zwaar. Voor was 2 zakken. Ik wil voor het geld, we krijgen maar €1600. Ook barbecue sleutel. Ik verdenk Frits nog steeds. Er was eigenlijk geen discussie toen er werd gevraagd of er iemand voor die vrijstelling zou gaan. Ga jij eerst? Ja, dat is goed. Dus we dachten, nou, lekker makkelijk. Nou, bleek dus niet zo te zijn. Eén van jullie gaat zo meteen naar huis. Dat kan voor ieder van jullie gelden. Behalve voor Frits. Die, zoals jullie weten, vannacht toch de vrijstellingen heeft gepakt. Wat jullie €1600 heeft gekost. Diegene die zo meteen vertrekt, die zal zeker spijt hebben dat hij of zij niet zelf die vrijstelling heeft gepakt. Maar nu is het te laat. Barbara. Nou, jammer. Oh, jammer. Dan ga je wel niet hoor. Nou, veel plezier nog. Allemaal. Doei, doeg. Dat is gezellig. Doei, Bar. Doei, doeg. Doei. Nee, dat heb ik ook niet verwacht. Nee, ik ook echt niet. Nee. Ik had het niet gehoopt. Nee. Nee, ik ook niet. Oh, dat vind ik echt jammer. Ja, vind ik ook heel jammer. Je lot hing 2 dagen geleden al aan een zijden draadje. Had je toch niet gisteren, dat wetende, die vrijstelling moeten pakken? Jawel, maar goed. Dat vond ik ook een beetje lullig. Tuurlijk, achteraf gezien wel. Ja, Moet je niet een beetje lullig zijn, Elise? ja misschien wel. Shit. Toen waren er nog maar 6. Dankjewel Dankjewel. dat je er was. Veel plezier nog. Goeie reis terug. Oké. Doei. Een mannetje met zijn armpjes zo. mannetje met een maskertje. Ja, trek hem.
Zaal 1 of zaal 2? Zaal 2. Luister morgenmiddag naar Schiffers.fm op Radio 2. Dan vertelt Barbara haar verhaal over de mol.